Ja. Dan zegt hij de laatste ronde niet van drank en dan laat hij mij aan het woord. Ik weet niet wat het is. Ja, ik was al de hele tijd aan het worstelen met een gedicht over een reunie en dat is zo'n weerzien met mensen waar je eigenlijk geen zin in hebt. Op een gegeven ogenblik, nadat ik al heel lang met het gedicht had geworsteld, kreeg ik ineens een uitnodiging voor een reunie, dat gebeurt niet vaak. En toen was ook het gedicht in één keer af. In een zaal vol opgedroogde vrienden spelen we het drama nog eens na. De prins, de primadonna en de clown vorderen de schijnwerpers terug en keren alle regels nog van buiten. Mompelend aan de rand van het toneel ontwijken we de hachelijke vragen en indexeren onze eigen waarde op grond van hun verkwanseld potentieel. En iedereen blijft achter op het wonder, maar elke keer opnieuw lijk je verrast dat de geschiedenis zich niet herhaalt. Je klampt je bij gebrek aan beter vast aan een verhaal dat zich niet vangen laat. Je leert het nooit. Je blijft terugverlangen naar de holle echo van een plaat die al bijna 30 jaar blijft hangen in steeds hetzelfde menige refrein. Van mensen die je niet meer wilt begrijpen en kliekjes die niet meer verteerbaar zijn. Heel mooi. Ja, misschien kan ik die microfoon een keertje beter vasthouden, maar de microfoon hier is behekst, dat weet iedereen. Hij krijgt gestaan. Dat is een Feit. Nee, een verwijt. Ja. Volgende gedicht heb ik eigenlijk maar 1 keer voorgedragen en toen trok iedereen zo verschrikkelijk wit weg rond de neus dat ik dacht misschien is het toch te verontrustend, maar aan de andere kant, nee, als poëzie niet verontrustend is dan is het ook geen poëzie. Het interesseert me niet. En het gaat over mijn favoriete hobby en dat is stalking. En het heet Nee, schrik maar niet. Ja. Dat zou even schrikken zijn. Wanneer ik op een goede dag ineens weer voor je deur zou staan. Je dacht natuurlijk niet meer aan die afgeschreven slapende vulkaan, de voetnoot in je dode jongensboek. Nee, schrik maar niet. Ik kom niet op bezoek. 5 jaar van je gastvrijheid was genoeg. Ik heb je sleutels weggegooid, zoek op de tast mijn eigen huis en speel klein duimpje met de digitale kruimels die je strooit. Oh, selfies liegen nooit. Je lacht nog altijd als een kind dat slaag verwacht en toch de grap begrijpen wil. Maar nee, stil. Nee, schrik maar niet. Ik ben je niet vergeten. Ik weet alles. Ik weet de namen van je kroost, ik weet wanneer ze jarig zijn. Je postcode, je nummerplaat, je sportclub en je Albert Heijn. Ik heb je mail en huisadres en de vakantiefoto's gesorteerd op jaar. Je ouders leven nog. Nee maar. Ik ken zelfs de hobby's van... Is dat een man? Die bleke, sufgerukte laborant met wie je tochtig als een Vinex-vaas je in dat treurhuis ingegraven hebt. Welvlijtig verder aan je kleine hel was de luiers, grijs je tanden dapper stuk. Hij zal je breken, net als ik. Je wilt niet deugen voor geluk. Nee, schrik maar niet. Ik kom niet op visite. De slaapkamer hoeft niet op slot. En check wanneer de baby huilt niet of het raam soms open staat. Waar jij bent, gebeurt immers nooit iets spannends. De messen zijn geslepen, maar ze blijven in de keukenla. Ik gun je niet de luxe van een scène of een straatverbod. Ik lach je liever stiekem dood. En jij, je weet niet eens dat ik besta. Oh, geen paniek! Oh, geen paniek! Nee, schrik maar niet. Ik ben niet ziek. Ik ben voorgoed van je genezen. Zo heilzaam is het om me voor te stellen hoe ik op een mooie dag dat hele plastic poppenhuis aan God kan slaan. Gewoon door je een keer te bellen. Zal dat niet om te gillen wezen? Nee, schrik maar niet. In het kader van vergeten dichters, daarnet viel nog even de naam van Willem Kloos. En een van zijn bekendste sonnetten, ik ween om bloemen, heb ik ooit bewerkt. En dat is geworden Ik ween bij flessen. Ik ween bij flessen.
'Smorgens aangesproken en voor de middag kan ik niet meer staan. Ik weet nog glazen die ik heb gebroken voordat ik ze kon achterover slaan, gij kwaant. En met uw machtig reukorgaan heeft gij mijn forse kegel gauw geroken. Ik zat te tollen als een torenhaan, in de eeuwige nevel van de drank getoken. En als de kater in de stille nacht opeens ontwaakt, terwijl de nadorst loeit en alles in mijn hersens giert en fluit, neem ik een kloeke borrel tot besluit. Ik ben weer dronken, de jenever vloeit en houdt een arme dichter in zijn macht. En tot slot, de kunst van het uitsterven. Voor iedereen die het helemaal spuugzat is. Zet het mes in je relaties. Annuleer je nageslacht. Gooi de deur achter je dicht. Flikker de sleutels in de gracht. Steek de fik in de contracten waar je krabbel onder staat. Het is gedaan. Het is voorbij. Het is genoeg. Het is te laat. Zet de tijdbom op scherp. Sla de boedel kort en klein. Roei de tafelschuimers uit en knijp de parasieten fijn. Liquideer je schuldgevoel en toon een beetje ruggengraat. Het is gedaan. Het is voorbij. Het is genoeg. Het is te laat. Verpats. Het tafelzilver slaat de kroonjuwelen stuk. Maak de kachel aan met elke vorm van huiselijk geluk. Lap de liefde aan je laarzen. Trap de klaplopers op straat. Het is gedaan. Het is voorbij. Het is genoeg. Het is te laat. Verkwansel je vermogen tot de allerlaatste cent. Strooi landmijnen en rotten vallen in je testament. Saai heibel en familieruzies. Ijverzucht en smaad. Het is gedaan. Het is voorbij. Het is genoeg. Het is te laat. Trek de stekker uit de bloedlijn. Het is lang genoeg gepraat. Doe het licht achter je uit als je de Genepoel verlaat. Stuur het schip over een zandbank en blijf wachten op laag tij. Het was te weinig en te laat. Het is genoeg. Het is voorbij. Het doordringende advies van Martin Wijtgaard.